volgende fragment is getiteld, waar heb ik het nou? Misschien is het over in de zaal even een biertje. Als men hier kan zeggen, ik heb een beetje griep, mijn tong wordt een beetje droog. Maar wie weet. Wat moet het zijn? Een biertje. Volgende fragment, even opzoeken, dat is getiteld Gouwzee, bladzijde 107. Het gaat over Volendam. Volendam, dat ik altijd heb gevonden, het hart van Nederland. Genoeg van de stad, ter verfrissing pak ik soms de bus naar Volendam, om in dat hart van Nederland met zijn leuke kiets als een toerist over de dijk te kuieren. Ik houd ervan in het internationale massaatje ondergedompeld te worden. Altoos ijverig naar een touringcar zoekende Japanners. Zelfs op barre winterdagen kun je in het palingdorp ergens op de dijk een gesfanjeerde Japanse heer zien die kiekjes staat te maken. Volendam en de viskraam. Ik ken geen plek waar het verorberen van rauwe vis zo enorm tot de verbeelding spreekt. Klikkende camera's als repeteergeweertjes. Ik herinner me dat ik eens in Volendammer in klederdracht een demonstratie heb zien geven voor een buslading Yankees. Traditiegetrouw, met zijn kop in de nek, liet hij aan de staart de haring naar binnen glijden. Dat moest worden nagevolgd. Groot plezier, behalve een manwijf dat dapper meedeed zonder de overige vrouwen van de Giants het ritueel argwanend op te nemen. Zie je hoe schuins ze naar een mannen loeren, zei de haringaanprijzer tegen me. Ik zal u een geheim verklappen. Sorry voor het woord, maar die Amerikanen genieten van pure seks. De smaak van kut. Daar ben ik achter gekomen. Hij had het bij het rechte eind. Nog weker dan mosselen en oesters smaakt haring naar kut. Dat lekkere lillige. Ik staar over de Gouwzee, schuimkoppen. De zeilers zoeken als de wiedewierga het haventje op. Om te voorkomen dat de klungels de pletters slaan tegen het Mariabeeld op de pier of tegen de kaai, worden ze opgewacht door potige jongens die met een pikhaken afwerend klaarstaan. Een donkere regenwolk drijft naar ons toe. Ik wijk uit naar een café, pal tegen de dijk, waar het goed toeven is. Daar moet ik denken aan een zeilavontuur op de korte golfslag van het IJsselmeer.